is nou nogal hier onkruid, maar het squalplein van Boanwerd wordt een echte tuin. De band moeten die wol zelfs onlezen. Alle leerlingen krijgen les over het tuintje en de natuur. Ze binnen blied mooi. Heel erg leuk. Ja, dan, er is altijd weer iets te draaien. Ja, je kan onkruid eruit halen, spitten vaak, ja, schoffelen. Er is toch altijd wat te draaien. Onkruid eruit haal je, een beetje het moddervlakmeidje. Ja, het is gewoon, het roekt ook altijd gewoon heel lekker en het is gewoon fijn. Het Grierenplein fleurt de boel op. Ben kinderen nou ook beter watchen. De squallen wil het squalplein inzetten als klaslokaal. Ben krijgen letterlijk in de natuur les. Ze gaan beter met hunzelf om, met hun lijf en met de gezondheid qua eten. Bewegen meer, zijn zich weer bewust van alle processen die in de natuur zijn. En gaan er dus ook beter voor zorgen en mee om. Als ze nu een beestje tegenkomen ergens in de klas, oh een spin, het is eeuw en het moet dood. Nee, dus oh juf, mag ik het even naar buiten brengen? Want ze begrijpen dat spinnen een belangrijk onderdeel zijn van een kringloop in de natuur. Dan komt er haast van alles uit. En dat kan je opeten. Les is het alles wel. Nou, spruitjes en sanne, dat vind ik goor. En broccoli echt een beetje, maar... maar radiezen en jarappels vind ik... radiezen net heel erg, maar jarappels wel.